IPC staat voor International Paralympic Committee, onze IOC. En de IPC Challenge bij het EK in Amsterdam is de eerste keer dat er een aantal onderdelen vanuit de IPC bij het EK georganiseerd worden. Het is een soort invitatiewedstrijd en we hebben gekozen om onderdelen te doen die, waar we goede Nederlanders in hebben. Om de Nederlandse atleten aan het Nederlands publiek te laten zien. En we hebben geprobeerd wat verschillende onderdelen te doen. Dus er zijn een aantal honderd meters rennend, er zijn een aantal honderd meters in een rolstoel. Er is wat werpen op het Museumplein en er zijn wat langere afstanden. En er is ook verspringen met een prothese. Ik vind het onwijs leuk dat het in Nederland is dit jaar. Vooral omdat het in Amsterdam is en geloof ik door de hele stad. Dus dat wordt echt, ja, dat kan niet anders dan een heel groot feest worden met lekker veel publiek uit eigen land. En ja, wat wil je nog meer eigenlijk? Ik hoop dat er meerdere mensen bekend zijn met het onderdeel wielen of Paralympische atletiek in het algemeen. Nou, het is mooi om ze dat stukje extra mee te geven. Veel mensen hebben het natuurlijk live nog niet gezien. En dit is wel het perfecte podium om dat voor elkaar te krijgen. Het is onwijs gaaf om in je eigen stadion zo'n grote wedstrijd te lopen. Want dan kunnen heel veel vrienden en familie kunnen komen. En dat is natuurlijk altijd leuk. Ja, ik vind het heel positief dat wij de gehandicaptensport op deze manier extra kunnen promoten. In het verleden werden het natuurlijk altijd als aparte evenementen georganiseerd. Dus dat ze het nu voor de eerste keer gaan samenvoegen in het Olympische EK, dat vind ik echt een hele positieve ontwikkeling. En ja, ik kijk dan met heel veel enthousiasme naar uit. Ik denk dat dit een ongelooflijk grote stap is voor Paralympische atletiek. Normaal gesproken, we hebben wel vaker Paralympische nummers toegevoegd gezien aan Diamond Leagues en andere wedstrijden. En dat is al echt geweldig. Maar dat het nu ook aan een EK is, dat is naar mijn idee echt een onwijze stap naar betere integratie. Ik verwacht dat de mensen heel enthousiast zullen zijn, uiteraard. En ik hoop ook dat het stadion even goed op de middag dat wij in actie komen, dat het helemaal vol gaat zitten. En dat de mensen die ons nog niet zo goed kennen, of überhaupt de Paralympische sport nog niet zo goed kennen, dat die zullen gaan zien, ja, wat ik al zei, hoe cool het is wat wij doen. En hoe hard we kunnen gaan op blades en in een rolstoel en hoe ver we kunnen springen. En ja, dat we ze dat kunnen laten zien.